En hier en vandaag ga ik het met jullie hebben over muziekinstrumenten. Ja, er zijn er wel honderden muziekinstrumenten. Ik zal de populairste instrumenten in 4 groepen verdelen. En we beginnen met het snaarinstrument. Een snaarinstrument is een muziekinstrument waarbij het geluid veroorzaakt wordt door het trillen van snaren. Meestal wordt het geluid van een trillende snaar versterkt door een klankkast. Maar je kan natuurlijk ook versterken door een versterker. Bijvoorbeeld de elektrische gitaar. Je hebt ook een gitaar en een basgitaar en een violine, viool en de laatste 2 die bespeel je strijkstok. Hey Toon, als ik groot ben, dan ga ik in een rockband spelen en dan speel ik op de elektrische gitaar. Moest je eens even opletten. De tweede groep, dat zijn de blaasinstrumenten. Een blaasinstrument is een muziekinstrument waarmee geluid voortgebracht wordt door er lucht in te blazen. De toon ontstaat doordat de lucht die geblazen wordt in een klankbuis gaat trillen. Een goed voorbeeld is de balokfluit, de dwarsfluit, de piccolo, de trompet, saxofoon, klarinet, bombardon, tuba en de mahondharmonica. Hey meneertje Toon, de vergist de vuvuzela. Dat is toch ook een klankbuis? Moest eens opletten. De derde groep, dat zijn de slaginstrumenten, oftewel de percussie-instrumenten. Onder slaginstrumenten verstaat men muziekinstrumenten die door middel van slagtechniek bespeeld worden. Je slaat er dus op. Ja, deze instrumenten worden gebruikt in popbands en diverse soorten blaas- en symfonieorkesten. We hebben het drumstel, de grote trom, bekkens, pauken, de djembe, de tamboerijn en de vibrafoon en de xylofoon. Deze laatste 2 instrumenten hebben de toonladder zoals een pianoklavier. Wie de schutterieën, de harmonie en de fanfare hebben ze ook een dikke trom. En trommels. Let maar eens op hier. Jippe, jippe, jippe. De laatste groep, dat zijn de toetsinstrumenten of klavierinstrumenten. Ja, en een klavier, zoals op een piano, bestaat uit meerdere octaven. 1 octaaf bestaat uit 7 witte en 5 zwarte toetsen. En daar hebben we dan de vleugel, de staande piano, de elektrieke piano, het keyboard, het populaire keyboard en de synthesizer. Ja, en natuurlijk de accordeon, een populair instrument in Limburg. Maar, meneertje Toon, u vergeet het allermooiste instrument van de wereld. Die eigen stem. Ik zal wel een liedje zingen, moest eens opletten. Ik ben zo blij, dat mijn naast van voren zit, ja niet op zie. Ik ben zo blij, zo blij. Ho, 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 Jippe. Dat was hartstikke vals, man, maar je hebt wel gelijk. Je stem is het allermooiste instrument. Ja, jongens en meisjes, en muziek maken is natuurlijk een fantastische hobby. Ga eens kijken bij de muziekschool, bij de fanfare of bij de harmonie. Tot de volgende les.